Goeien en mooi dat je sjoggen naar Simmer in Friesland. We gaan juist onze tour door de provincie even onderbrutsen van de PC. Maar joh, het geven we gewoon weer verder en dat doen we op een lemmer. Het is echt op een top simmer op een lemmer, met alle boordjesmeesken die het plak alweer voen ha. En wat ik altijd heel leuk vind aan een lemmer, is het leugenbankje, intussen leugenbankjes. En dat is het huis waar ik haast een bindje in mij. Dit huis weer de jeder en toen moest dit huis er nog komen. Maar dan moest ik een vuurdoor in, want hier wie eerst de vuurdoor. Oh, dit is Dus, de boetenmoren dit van is de buitenmuren. Ja, even bindsneupen bij Oren Meesken is vanzelfs altijd heel leuk. Dat al je dadelijks dus. Nu ben ik onderwijs naar Bas van Brussel, die is ondernemer. 4 violin is hier zijn fietsspeciaal zaak begonnen op een lemmer. Net verneerd Bas, hoi. Nee, hey, Afke, goedemorgen. Ja, niet voor niks. Kijk eens om je heen hier. Lemmer bruist. Is altijd wat te doen hier. Toerisme. Saamhorigheid hier met de ondernemers die we hier hebben. Ja, is er echt een saamhorigheidsgevoel? Ja, zeker. zeker. Waar verneemt dat om? Nou, een voorbeeld is, ik ben voorzitter van de ondernemersvereniging. En daar probeer je gewoon met de ondernemers sowieso in de zomermaanden wat leuks neer te zetten. Met activiteiten, straatmuzikanten. Om het nog leuker aantrekkelijker te maken. En ja, het bruist gewoon. Het is gewoon gezellig. Je ziet het nu al hier om je heen. Alles begint weer, de bootjes beginnen weer uit te varen. Dus ja. We gaan even nog een tour, of nee, net? Is goed. Loop je mee? Jazeker. Ik vind je er altijd heerlijk. Helemaal aan de zinneskiet natuurlijk. Ja, nee, heerlijk. En we treffen het vandaag. Ja, het is een prachtdij. Nou, Afke, dit is Hart van Lemmer. Hier gebeurt ook van alles. Hè. Brug open en dicht. Het blijft maar doorgaan. Hier een grote drokte, hè? Ja, De hele dus, tijd. ja. Oh. En ook weer die gezelligheid. De heren die zitten hier. En dat blijft maar doorgaan hier. Ik wil correct zeggen, dit is vanzelf het perfecte plakje voor een leugenbankje. In dit geval binnen de 12 jaar, 6, 8, 9. Drokte. Ja, nee, zeker. En altijd een vaste prik voor de heren hier. En oer is 40 jaar. Ik kon die vanzelf net beledigen. Maar Dank oer je, 40 jaar zit toen je rek te zwetsen en te zweren. Wie zal het zeggen? Hey. En dan misschien wel net iets meer Fries. Ja. Dus wie zal het zeggen? Leuk. Maar het is wel gezellig hier hoor. Het is allemaal ons kent ons hier. Dat is Lemmer. Nou, goeie. Maar is dit verboden terrein van mij of mag ik er wel even bij komen? Ik denk ik even wat versterking voor de bregenwipper. Hè? Het is wat in de minderheid. Wipster. De bregenwipster. Even tussen je, Mien. Nou gaan we het er even over. Hans zit net zo. Ja. Antje zit voor huis dus. Oh, dan maakt er ook. Hansje, het zal ik er oké, hè? Ja, dat zie ik in de gaten. ja. Dat zie ik in de gaten. Het is je wondaalders plakje, hè? Ja nou, Ja. Zit je hem hier elke dag? als het knap waar is, wel ja. 3 keer thuis. 12 uur even waarom naar de vrouw, even eten. En waar ga je met dan over? Nou ja, het schuurtje zie dat gang net terug, dus dat is ik al. Dus daar kunnen we het nog steeds over gaan. Nou, en Daar dan kunnen we hebben het we de takken meer over gaan. coronaspuiten hebben we toe gedaan. Ja, die ga je hem hoorn, hè? Want we zitten wel wat. Ja. Ja, precies. Ik kijk. Nou, dat scheelt. Nou, en dan zou wat de hele tijd trouw. Nou, de hele dag, toch een uur ben we thuis. Nou. Ja, precies. Ja, wat staat er hier op tafel? Rappels, stukje vlees, Bjentjes. jentjes. Ja, bjentjes. Prima. Bjentjes, nee, bjentjes. Ja, maak maar mij een handje. Ja, ik heb wel, hè. Oké. Nou zit ik hier wat tussen de oudere jongeren, maar Johanna Brinkman, uw verslagjouwer, die zocht de jongere jongeren op.
Ik ga een mooie dubbele schootsteek maken. Dat is heel makkelijk. Je maakt gewoon een lusje met een dikke touw. En dan doe je het dunnere touw er eerst van de onderkant doorheen. Dan draai je met de klok mee eromheen. Dan doe je hem er onderdoor. En dan doe je nog een keer eromheen. Dan heb je een dubbele schootsteek. Deze gebruik je om een dikke en een dunne lijn aan elkaar vast te maken. En wij gebruiken hem ook heel vaak om de vlag aan de mast vast te maken. Als je een of ander boerenknoop erin legt, dan heb je nog wel eens kans dat hij losschiet. En straks ben je je bootje kwijt. Dus het is wel heel handig als je weet hoe het moet. Je kan lekker doen wat je leuk vindt. Zeilen, roeien, varen. En ik wil graag gewoon heel veel dingen leren. Hier kan je van alles. Je kan aan dek werken, je kan met onderhoud bezig, je kan met motoren bezig. En dat is gewoon zo divers. Voor iedereen is er wel wat te doen. Dit is echt lemmer vanzelf. Dit is toch prachtig. Skyline, rechts de Woudergemaal, Ja. IJsselmeer. Ja, het strand, joh, genieten. Ja. Ook weer een prachtplek hier. Waar we normaal het scootjesielo ook hebben en de feesten normaal ook zijn. Mooi. Ik zou zeggen van cocktailtje. Oh, lekker. Hey, Proost. cheers. Dus eigenlijk de reuring in het dorp, het stroom krijgt boeten het dorp, dat is lemmer. Klopt, heerlijk hè. Echt heel Heerlijk. lekker. Dankjewel voor de roelering. Graag gedaan. En tot de volgende Hey, keer. Tjo. proost. Zo, het zongen van de Forten, de schoon weer aan. En ik sta hier nu bij een Rijksmonument uit 1887 aan de Oude Sluis. En Henk en Annie van der Meer, die wijnen hier. En volgens mij mag ik je binnen zien. Ja. Voller! Hallo, Ik kom hier gewoon letterlijk binnenvallen bijna. Ja, dit is een sluiswachtershuis. Het huis met de lange gang. Want de sliepkamer zit je boven van de burn. En dit huis weer er eerder. En toen moest dit huis er nog komen. Maar dan moest ik een vuur doorheen, want hier wie eerst de vuur door. Oh, dit is Dus de boetenmoren Dit van is de origine. buitenmuren. Vandaar het huis met de lange gang. Ja, nou dan laten we die lange gang maar even terug. Ja, zeker. Goeiedag. Hallo. Wat mooi dat we hier even zien, Meijer. Ja, Leuk. zeker. Dit is dus de wenkamer. Dit is de wenkamer. Het is net zo groot, maar ja, we Wow, zijn met heel de geren. smoek. Ja. Dat is moek. En je bent nooit te geren, maar hoe lang wen je hem hier nou? 34 jaar. En met hoeveel mensen ga je hem hier wennen? 4 jaar. 4 jaar. 2 benden. Dus. 2 benden. Oké. En nou ja, die ben er door al uit, dus nou ja. Dus nu Het is nog groot genoeg voor u te jaren. Ja. Ja, vroeger zitten je bedsteden, maar dat weer 4 voor uw tijd. Maar die winnen er toen al uit. En wij hebben die kost hebben wij nog als rommelkost, opbergkost. Ja. Dat soort spul. Je hebt hier gewoon het kantoor aan huis. Ja. En toen ging jou 15 jaar alleen uit. Koerde dat wat aan? Want ja, hij zegt wel alles. Ja, nee, in het begin werd het wel eens een beetje moeilijk. Dan zei je wel eens dit of dat. Maar verder, nee, toen werd het wel aardig, ging het wel aardig goed, ja. Ja, dan zeggen je wat er al je verkeerd ging. Ja, ja. Nou ja, verkeerd. Verkeerd. Ja, je ging het oordelen, maar dat is nog gewoon zo. Dus nu zit je hem gewoon te genieten van wat er van de door gebeurt. Wat er door. Ja, zeker. Ja. Altijd wel wat voor die daar zien. Ja, dat Voor de is. door. Hartstikke mooi dat ik even bij een bindje mocht. Tieren dank. Ja, graag gedaan. Van het ene monument naar het oren, want we eindigen deze prachtige dag bij dat mooie Woudagemaal. En we eindigen met de sticker van Cels. Want deze dag wie ik weer simmer in Friesland op een lemmer.